300.000 euro per jaar, dat zijn de kosten aan het openluchtzwembad van Boom. De opbrengsten reiken niet hoger dan 50.000 euro. En dan is de rekening vlug gemaakt natuurlijk. Zeker omdat het complex dringend gerenoveerd moet worden. En dus dreigt dit het laatste seizoen te worden. Ja, ik heb dat dus ook gehoord en ik zou dat heel spijtig vinden dat die accommodatie hier zou verdwijnen. Ik heb dat hier weten opbouwen. Ik heb dat hier jaren geweten. En ik denk dat elke inwoner van Boom dat heel spijtig zou vinden. Ook voor onze kinderen in de toekomst, dat die hier nog naartoe kunnen komen. De gemeente Boom zoekt nog wel volop naar oplossingen. Dat doet het met andere gemeenten in de regio. Ook zij kampen met zwembadproblemen. Maar de zoektocht naar een oplossing lijkt een heel moeilijke weg te worden. Begrijpt u de vrees van veel bewoners dat dit zwembad gaat sluiten? Uiteraard, maar men moet ook inzien dat het openhouden van een zwembad en van zodanige sportinfrastructuur de grenzen van de gemeente overschrijden. Ja, is het ook niet een morele plicht van een gemeentebestuur om zo dergelijke infrastructuur te kunnen openhouden? Wel, dat is de vraag natuurlijk. Hè. Men ziet dat overal in het Vlaamse land, dat alle gemeenten besparen en dat alle gemeenten de vraag stellen of dat ze die sportinfrastructuur nog blijvend kunnen aanbieden aan de bevolking. Ja, het worden nog spannende maanden voor dit zwembad. Wel, we proberen er al het mogelijke aan te doen om het open te houden en we hopen echt uit de grond van het hart dat dat zal lukken. Ja, ja, ja.